geen wisselgeld. Waarom heb je mijn foto gemaakt? Ik moest eigenlijk niet terugkomen om je een pakketje te geven. Ik moet... Pak hem maar. Zo, dat is niet mijn werk. Waarom heb je Maar mijn foto gemaakt? Heb je geld nodig of niet? Ik heb die geld niet nodig, het is niet mijn geld. Ja, maar geef mij mijn Maar pakket. waarom heb je mijn foto gemaakt? Heb ik Waarom? jou- Ella maakt mijn foto, waarom? Sulikano, waarom? Geef maar. Ik heb Wa- 10 minuten, hè. Het is Maar, koud. maar waarom? Hey, 10 minuutjes maar, ik moest niet terug hier komen. Oh ja, Begrijp je meneer, niet? Je kent me niet, hè? Je kent me niet. Wat wil je doen dan? Je kent me niet. Je gaat me horen, ja. Waarom heb je mijn foto Ik heb gemaakt? geen foto gemaakt. Ik heb jouw autofoto gemaakt. Ja? Mijn Jouw autofoto gemaakt. Ja. Waarom heb je niet van de voorkant gemaakt? Kijk gewoon Jackie. Hey, doe mijn deur niet open. Doe mijn deur. Hey. Hey, dat is niet mijn pakket. Dat is van Ah. Helemaal. Wakkie. Ata. Het is wat met die. Hey, geef me die geld. Kom met die geld even, bamboe. Kom met die geld even, bamboe. Ben je gek of zo?